Geen tijd te verliezen niet. Waar gaat je presentatie ook alweer over? België. België? Laat dat maar aan mij over. Wauw, dat was heel erg racistisch. Belgen zijn geen ras. Laat ons een meer betrouwbare bron raadplegen. Volgens dit boek stond België in de Bourgondische tijd bekend om hun prachtige schilderkunst. Onze was mooier. In de Habsburgse tijd dreven ze veel handel. Wij dreven meer. En in de koloniale tijd... What the fuck? Ja, oké, die mogen ze hebben. Wat nou als ik een stuk schrijf over de schilderkunst? Dan doet Maya de handel en mij de animaties tussen de dia's. Maar animatie duurt zo lang. Oh. Is het duidelijk zo, Maya? Ja? Mooi, je kunt het. Ja, ik kan het. Een half uurtje samenwerken is niet zo Hey erg. Maya, waar zit je in de pauze? Maya zit bij haar vrienden. Niet waar, Maya? Ja. Oh. Maar wie zijn je vrienden dan? Mij? En waarom krijgt je Weet je wat? Ik kan me hier toch niet concentreren. Ik ga er vandoor. Nee, Maya, niet weggaan. Nee, ik blijf liever een jaar zitten. Waarom sta je dan op? Maar Maya, we willen echt heel graag met je samenwerken. Waarom? Ja, waarom? Omdat dat ons leuk lijkt. En omdat we familie zijn. En ik niet wil dat jij je eenzaam voelt. Omdat ik weet dat je geen vrienden hebt. Niet. Liever geen vrienden dan geen ouders. Ik hoor geen excuses niet, Maya. Het spijt me. Van de zonnige kant. De animatie is af.